Ik ben Jamie Lee, razende reporter tijdens Chantal's pyjama party. Maar zonder pyjama kom je niet binnen. Dus de perfecte pyjama outfit vinden is essentieel. In deze serie ga ik samen met Primark pyjama dilemma's oplossen van NC-lezeressen. Hallo dames! Wat brengt jullie samen? Wat is jullie connectie? We zijn vandaag al 25 jaar vriendin. Oh, de vriendinnengroep. Gefeliciteerd! Dank. En is er sprake van een pyjama dilemma? Ja. Ja. Ja, toch wel. Ja, we zijn allemaal een beetje verschillend, maar we zouden toch wel voor het feestje van Chantal een beetje een eenheid willen zijn. Onze eigen identiteit, ja. Wel bij elkaar. Ja. Stoer, sexy, kleur, donker, mag er humor in zitten? Ik ga voor de humor. Ja, ik ga voor een beetje stoer. Ik ga voor een beetje warmte. Warmte, stoer, humor. Ja. Maar weet je wat ik gok? Volgens mij willen ze allemaal wel humor, want ze hadden net nog de slappe lach. Nou, ik neem dit allemaal mee en dan ga ik voor jullie aan de slag. Hoe warm is het in oktober? Rocksterren, je weet het niet. Dit vind ik dan weer leuk. Dit kan ook mooi zijn. Ja, ik denk dat dit is hem echt. Dit is hem. Dit is toch echt super grappig. Ik ga het gewoon meenemen en ik hoop dat ze er helemaal in meegaan. Want gewoon vier meiden, vier kleuren, humor, capuchonnetje op. Let's go! Tada, ladies! Gekeken naar dat we gewoon lekker door kunnen gaan met de snappenlach. Ja, dat kan het wel, hè? We komen uit Limburg, ja. Dan kunnen we alles gebruiken. Precies. Dan kunnen we sexy, maar we kunnen ook grappig. Dus we kunnen gewoon lekker gaan passen nu. Veel plezier! Zijn jullie geslaagd? Ja. Ja. Dus we kunnen proosten. Ja, dit kan. Cheers. Op een meidenavond, hè? Ja. Ja, ja. Aankijken. Hey. Mission accomplished. Iedereen is geslaagd, maar nu ik nog. Ik ga nog een rondje doen en ik denk dat het de panterprint pyjama wordt, maar dat weet ik nog niet zeker. En ik hoop jou te zien 6 of 7 oktober in de Ziggo Chantal's pyjama party. Tot dan!